Deze reportage wordt mede mogelijk gemaakt door Bumblebee Media. Vanaf 14 november staat Sittard in het teken van Code Oda. Dat is de titel van de nieuwe Sittardse revue en die wordt uitgevoerd in het Toon Hermans Theater. Wij gingen naar de repetitie. Leo, we zitten in een stuk decor. Waar is dit van? Dit is, waar we nu zitten, is de woonkamer. Met de kast, boete kiksen door de wei, naar boete in de appelwei. Is er natuurlijk niet, maar dat hebben we zo gemaakt. En waar is de rest van het decor? Dat staat aan de achterkant, dat is voor zitten op een draaischijf. Dus die draait, dan komt de rest van het decor vanzelf naar voren. En als dit speelt, kan er van de achterkant weer een ander decor inhangen. Zo'n decor, wieveel man werken daar aan? Ons decorblok bestaat uit 37 mannen. Die doen alleen decors of doen die ook met in de voorstelling? Nee, doen alleen decors en de changementen eigenlijk tijdens de revue achter de bühne in het zwart. Wat voor het schoonste vind je ervan. Hè. Maar dat zijn voor middels 37 jaar. En wanneer begint je nu aan zo'n decor? 1 juni is onze streefdatum dat we beginnen. Dan moet het eerst natuurlijk de halfwerk gerangeerd. Dat van deze kant de helft van de half 3 hebben. En vanaf 1 juni of het eerste week van juni beginnen we met de decors te maken. Ja. En dan weet je ook wat voor woordstukken vergeet, hoop ik? Ook daar moet ik heel eerlijk in zijn, nee. We hebben het script, maar we zijn allemaal heel slechte lezers. Dus we hebben het liefst dat als iemand zegt dat en dat moet gemaakt worden en dan die sfeer. En dan kunnen we weer aan de gang. Nicole, du hebt de regie over de revue. De wieveelste keer? Voor mij is het de 6e keer dat ik hem regisseer. En wat is de lol ervan om de regie te doen? Dat vraag ik me ook wel eens af. Nou ja, de lol is natuurlijk dat ze met een enorme grote groep lekker in de gang kunnen gaan. Dat ze live muziek erbij hebben. En ballet, geweldige decors waar ze alle kanten mee op kunnen gaan. Die fantasie mag volledig ingezet worden. En dat maakt het gewoon heel leuk om een revue te regisseren. Wieveel invloed heeft je op het hele spel? Wieveel creativiteit van dich zit erin? 100%? Denk ik. Nou ja, kijk, een rol, elke rol maakt ze samen met de speler. Zijn inbreng, zijn fantasie en mijn fantasie probeer je samen te krijgen. En soms komt er het meer van de speler, soms komt er het meer van mij. Dus dat is een samenwerking. En wie heeft de tekst gemaakt? Quincy Grootjans, uit Nut heeft de tekst geschreven. Nou, een idee van chef Jurgens. Ah, de chef is toch nog erbij betrokken? Ja, zeker is chef erbij betrokken. Ze zal nog altijd erbij betrokken blijven. Ja, want de première is zelfs op de verjaardag van chef. Ja, lekker dubbel. Dat liep me toch wel leuk, hè? Het is bijzonder. Leuk weet ik nog niet. Op de een of andere manier zit ik er heel erg tegenop om op de dag in première te gaan, omdat het toch wel een speciale dag is. Maar ja, ik hoop dat Frost er erg aan houden op de een of andere manier en dat het een geweldige première wordt. Ik ben gevraagd om na het overlijden van chef om het script te schrijven. Ik heb ook al, wie chef nog leefde, samen met Nicole Jurgens en Cyril Niel en chef dus nog samen het scenario besproken, het verhaal besproken. En ben vervolgens een script gaan schrijven. Dat zal nu ongeveer 1,5 tot 2 jaar geleden om er nabij zijn. En du komt zelf uit Nut, maar kent het Sitters dialect goed? Ik ken het Sitters dialect inmiddels vrij goed. Ik heb 12 jaar in Sittard gewerkt, dus de klanken zijn me vrij vertrouwd. Dus ja, dat gaat steeds beter. Ja. Du speelt ook met. Welke rol heb je zichzelf toe bedacht? Nou, het frappante was, ik zou aanvankelijk niet met spelen. Dus ik heb geen rol voor mezelf geschreven, maar uiteindelijk ben ik gevraagd om toch mee te doen. Dan heb ik de rol van Klauw gekregen, oftewel Vors Claudius. En het was de eerste Vors van de Marotte in 1881. Wie vind je die revue, die gigantische revue van Sittard?
Het is gigantisch. Het is een professionele productie hoe ze in terecht komt. Maar het knappe is dat ze het moest maken met de oeren, dus de tijd van een amateurproductie. En dat is een enorme puzzel en een huzarenstukje, maar hier zit een team achter, zowel qua PR als qua decor, als de ganse klimbim bijeen. Dat is ongelooflijk. Ik voel me een beetje altijd Alice in Wonderland als ik hier rondloop. Dat is ongelooflijk. Ja. Bert, u bent voorzitter van de Zittersche Revue. Wie veel leden telt die revue? Ja, dat moest eigenlijk toch het anders zijn. We zijn een stichting en dat stichtingsbestuur bestaat uit 9 bestuursleden. En een stichting heeft geen leden. Dus we hebben wel als stichting vragen voor u om mee te werken aan het realiseren van een revue. En dat is de decorploeg, dat is de band, dat zijn natuurlijk de spelers. En dan komt ze op 150 man ongeveer uit. En dat zijn allemaal vrijwilligers in begaan? Iedereen is vrijwilliger. Er zijn een paar lui die een vergoeding krijgen. De regisseur uiteraard. Degene die de arrangementen schrijft, dus de bandleider. En de mevrouw die de griem verzorgt. De kleillage wordt natuurlijk vergoed, maar de mevrouw die dat maken, die doen het ook allemaal pro deo. De pruiken moeten uiteraard ook betaald worden, maar dat is dan ongeveer tegen kostprijs. Dus er zit voor Anjo zit er niet bepaald winst op. Dus eigenlijk is alles vrijwillig met een paar uitzonderingen. Wat is nu de kracht van die Zittersche Revue? Ja, ik denk dat dat ook toch wel gaat te maken heeft met de tradities. Dat de revue bestaat al meer dan 100 jaar. Het is natuurlijk een break geweest na de Tweede Wereldoorlog. Maar ik denk dat de Zittersche Revue eigenlijk is ingebed in de Zittersche gemeenschap. Dat merken ze ook heel erg. Als we met de kaartverkoop beginnen, dan is binnen een paar dagen de eerste, tweede voorstelling uitverkocht. En daarna moeten we wel een beetje ons best doen om die andere voorstellingen vol te krijgen. Maar dat lukt heel goed. En heel veel lui in Zittert, dat geldt ook voor bedrijven trouwens, hè, want dat geld hebben we voor ook nodig. Die willen er gewoon graag bij zijn en die vinden het belangrijk dat we zo'n Zitterts pareltje in stand houden. En hoppa! Hoppa! Eindelijk kunnen we het als pilot gewoon wegzetten voor al die internationale investeerders.